Heer zal bij u zijn, de Heer zal u bewaren. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. In die tijd sprak Jezus: ik prijs u, Vader, Heer van hemel en aarde, omdat gij deze dingen verborgen gehouden hebt voor wijzen en verstandigen, maar ze hebt geopenbaard aan kinderen. Ja, Vader, zo heeft het u behaagd. Alles is mij door mijn Vader in handen gegeven. Niemand kent de Zoon, tenzij de Vader. En niemand kent de Vader, tenzij de Zoon en hij aan wie de Zoon hem wil openbaren. Komt alle tot mij, die uitgeput zijt en onder lasten gebukt gaan. Ik zal u rust en verlichting schenken. Neem mijn juk op uw schouders en leer van mij. Ik ben zachtmoedig en nederig van hart. En ge zult rust vinden voor uw zielen. Want mijn juk is zacht, mijn last is licht. Woord van de Heer, wij danken God. Beste luisteraars en kijkers. De zomervakantie is begonnen. En dat is voor veel mensen een periode waar ze echt naar uitkijken. En dat is altijd al zo geweest, denk ik. Want in die vakantietijd heb je eindelijk eens tijd om te doen wat je wil. Wordt de dagelijkse ritme is onderbroken en heb je de tijd om te rusten en weer op krachten te komen. Het is misschien altijd al zo geweest, maar ik denk dat het uitkijken naar de vakantie de laatste jaren is toegenomen. Enerzijds omdat de manier waarop we onze vakantie invullen bij de meesten veel interessanter geworden is. Anderzijds omdat veel mensen ook veel stress hebben opgelopen tijdens hun werk door het jaar. En die stress, maar dat weet u net zo goed als ik, komt tegenwoordig steeds vaker voor en ook bij steeds jongere mensen. Tegen al die mensen die vandaag gebukt gaan onder een te zwaar juk, zegt Jezus: kom tot mij en ik zal je rust geven. Hij zei dat toen tegen de Joden die gebukt gingen onder de godsdienstige beleving met ontelbaar veel regeltjes. En hij zegt het ook tegen de gestreste mens van vandaag. En dan voegt hij er nog zelfs aan toe: en neem mijn juk op en kom bij mij in de leer. Wil Jezus dan dat ene juk van de samenleving waaronder je gebukt gaat en gestrest van wordt, vervangen door een ander juk? Ja en nee. Het juk van Jezus is niet iets dat je beknot en dat je nog eens vraagt om je weer opnieuw in te zetten. Nee, Jezus verkondigt niet dat Gods liefde afhankelijk is van onze inzet. Nee, de liefde van God is er altijd zomaar. En je hoeft ook al geen ingewikkelde theologische boeken te lezen om te geloven. Jezus en God kennen is voldoende. En God kun je leren kennen door Jezus. Dit evangelie is dus echt evangelion. Goed nieuws, blijde boodschap. We mogen met al onze zorgen en problemen bij God terecht. Dat mogen we. Maar wie doet het? Wie legt al zijn zorgen voor het slapen gaan in de handen van God? Wie heeft zoveel vertrouwen in God dat het geloof hem of haar kan omvormen tot een andere levensstijl? Tonen wij aan de anderen dat wij niet willen meespelen in de alledaagse gekte van presteren en consumeren? Of durven we dat niet? Het is natuurlijk in deze tijd en in deze samenleving niet eenvoudig om een statement te maken dat je het niet erg vindt dat er in jouw gezin niet gewerkt wordt vanwege luxe. En dat je dus kan werken om te leven. En niet leeft om te werken. Alleen, ja, luxe, wat is dat? Voor veel jongeren is een laptop, een tablet, een iPhone geen luxe, maar gewoon iets dat ze vinden dat ze dat nodig hebben iedere dag. Het zijn voorbeelden van goden die aanbeden worden en die een serieuze duit kosten.
om met bij woorden van het evangelie te zeggen, ze leggen ons een zwaar juk op. Een zwaar financieel juk. En dus, het is niet omdat wij ervan overtuigd zijn dat anders leven kan, want ook onze huisgenoten moeten het er dan mee eens zijn. Dus het is niet omdat je zelf een licht juk wil, dat je er ook voor kan kiezen. Nee, hoe eenvoudig en bevrijdend dit evangelie ook mogen zijn, voor luxe verslaafden is dit evangelie nooit bevrijdend. En toch blijft Jezus' uitnodiging ook voor hen gelden. Ze blijven welkom om al hun zorgen voor hem te brengen. Op sterke momenten in het leven willen mensen dat nog wel eens doen. Soms ineens luchten mensen al hun zorgen onverwacht en zit er blijkbaar geen rem meer op. De maat was schijnbaar vol en die liep over. Dan moeten we daar niet misprijzend op neerkijken. Integendeel, we mogen blijven herhalen dat we met al onze zorgen en verdriet terecht kunnen bij onze God. En we moeten het uiteraard zelf ook niet vergeten. Het is een groot geschenk dat Jezus ons vandaag meegeeft, zo aan het begin van de zomervakantie. En laten we daarom ingaan op zijn vraag. En misschien vinden we dan wel die beloofde rust die onze tijd en wij zelf zo hard nodig hebben. Daarom, ik wens u een zorgeloze en een hele rustige vakantie toe. En ik herhaal nog eens een keer die woorden van Jezus. Komt alle tot mij die uitgeput zijt en onder lasten gebukt gaan. Ik zal u rust en verlichting schenken. Amen.